bij de laatste optredens, want Aast op Snijn, 6 juni is dan definitief de laatste. Ik zal de daar zo even met de mooi doorgaan. Maar eerst haar muziek, ze zet u daar mij vernieuwen daasje. Begelijk Rammes.
er bij de Hielers dadelijk nog meer live muziek, maar eerst maar even met de mooie praten.